Ja, laten we maar beginnen met het vastleggen van dit avontuur. We gaan vandaag de Renault Clio ophalen. Een 1.6, 200 pk Clio RS uit 2014 met een stukke motor. Wat voor stuk is, dat weten we eigenlijk niet. De kwaal is een tik om de motor, maar ja, gezien de prijs zou het wel eens kunnen zijn dat de motor gewoon echt helemaal kapot is. En hij heeft diefstalschade. Hij heeft ook een hele aantrekkelijke prijs. Dus ja, gaan we eens kijken wat we ermee kunnen doen. Kunnen we de motor repareren? Kunnen we de schade een beetje leuker stellen? Kunnen we ermee op het circuit gaan rijden? Dat is uiteindelijk het doel. Charlie's Blitz! Hele ding kapot! Wel blijven filmen natuurlijk. Even kijken. Zo. Accu die is dus echt wel dood. Dan. Kijk. Hij herkent niet eens wat het is, joh. Of die kabels zitten er niet goed op, maar dat zou ook nog kunnen. Beetje. Als het zo beter gaat. Ben ik bang voor niet. Ik denk dat die hartstikke dood is. Ik vraag me ook af of het originele accu is. Let er wel op. Of niet. Past er wel in, maar misschien heeft hij er gewoon een kapotte accu in gegooid. Dat kan natuurlijk. Nou, die moeten we dan maar even bestellen. Oh, je moet hem schuiven. Je moet hem even schuiven, ja. Goed zo. Nou, het klusproject. Nog even op zijn plek duwen. De motor is dus echt caduc. Er zit we vermoeden een aandrijfas een aandrijfstang die stuk is. En die ja, stukken lager lagen erin, het karter. Dus dat is niet helemaal best. Met een cup onderstel zit eronder, dat is ook wel leuk. Dat is natuurlijk ook wel fijn voor op het circuit, lekker stijf. Zwart, uiteraard. Lekkere stoeltjes. Nou, die gaan uiteraard ook op een gegeven moment vervangen worden. Ja, misschien dat we er wel een kooi in zetten. Dat zou kunnen. Er zit wat diefstalschade op. Hij komt uit Frankrijk. Is gestolen geweest. Liet Car Vertical niet zien, wat ik in andere filmpjes wel zie dat dat heel handig is, maar ja, die geschiedenis was niet zichtbaar. Raampje is ingeslagen omdat degene die hem gekocht had in Nederland, die kon hem niet open krijgen, dus hij heeft het raampje kapot geslagen, die moeten we nog vervangen. Hij
ziet hier ook dat er wat inbraakschade is, deukjes. Is niet heel belangrijk, maar wel leuk om het een beetje netter te krijgen natuurlijk. Ik denk dat de eerste aanpassing zal zijn ook als die weer rijdt de remmen. EBC remmen erop, ik denk yellow, maar misschien dat omdat deze auto echt alleen maar voor op het circuit gebruikt gaat worden. Dat misschien nog iets betere remmen erop kunnen. Yellow is natuurlijk een beetje een rem die gebruikt wordt voor op de straat. En voor op het circuit, een beetje een tussenweg. Dus ja, we willen eigenlijk gewoon all the way gaan met het ding. Gewoon goede remmen erop hebben. Ja, dus dit is het projectje. En hier is net een gat gecreëerd. Hier zit de accu. En even kijken of we er nog meer uit moeten slopen. Om verder te kunnen. Nou, dag 2. We hebben een beetje eraf gehaald. De voorkant hebben we eraf gehaald, de bumper. En we krijgen iets meer zicht op de motor. Ik denk dat we, als we de voorkant er nog afhalen, dat we er nog iets makkelijker bij kunnen. En ik denk eigenlijk dat we dan al redelijk wat vrij hebben. En ik denk dat het nu belangrijk is om de vloeistoffen eruit te laten lopen. Maar ik zit al een beetje te knijpen in die leidingen. Er zit niet heel veel meer in. Misschien dat hij ook wel een warmloper heeft gehad. Dat zou natuurlijk kunnen. Ja, maar ik denk dat ik vandaag de intercooler er in nog afgehaald. Deze voorkant. De radiator. En wat slangen. Even kijken hoe we er dan voor staan. Ik weet niet zeker of ik nou de versnellingsbak er al af moet halen. De automaatbak. Om de motor eruit te kunnen halen. De takel heb ik in ieder geval staan. Die heb ik gisteren opgehaald. Nog even kettingen hebben om hem er ook echt uit te kunnen takelen. Ik weet niet of misschien... Ik heb ook hele sterke shorebanden liggen. Misschien dat daarom even... Ja, even kijken waar we vandaag op uit gaan komen. Nou, wielkap eruit. Er zit zoals je ziet geen luchtdoorlaat bij de wielkap. Dus we moeten of kijken naar andere wielkappen of we moeten hier gewoon gaten in maken. En ik denk dat dat het ook wordt. Waarom niet? En dan gaan we vanaf de bumper uiteindelijk lucht vanaf de bumper naar de wielkast toe krijgen. Zodat de remmen beter gekoeld worden. En daarnaast worden die banden ook beter gekoeld door er wat meer lucht naartoe te laten gaan. Lijkt me een goed idee.
Ja. Torkschroefje wat vast zit. Heb ik nog een oud stuk gereedschap wat ik had liggen waarmee je dat los kan tikken. Dat ga ik proberen. Ik heb alleen geen gehoorbescherming bij me, dus ik hoop dat het niet te veel in. Kijken of we dit los kunnen rammen. Deze zit al los. Die heeft een probleem. Als ik erop sla, dan gaat hij steeds een klein tikje naar links geven. En niet erop slaan, nooit erop slaan! Waar draai je nou? Heel dik in opdol! Nou, kan maar horen, hè? Metaalsplinter in je oog is nooit echt fijn. Dat zou wel kunnen zijn. Yes. Dat een motherfucker. Nou, zijn we weer. Bezig om de schijf los te halen. En het zit echt muurvast. Alles lijkt wel echt vastgeroest te zitten. Dus bijna denk ik dat het vastgelijmd is, maar ik had eventjes op YouTube gezocht en liet iemand zien dat je dus inderdaad door buiten, door de remschijfklauwen bevestiging te zetten, dat je dan gewoon goed druk kan uitoefenen om hem los te halen. Dus dat heb ik ook maar gedaan. Ik heb nu 2 bouten met moeren erop gezet. Even kijken of we hem op deze manier los kunnen krijgen. Hoppa. Nou, dat werkt wel. Goed. Dat is wel een knal. Hij zit los volgens mij. Ja, hij is toch kapot. Een stuk van de schijf hier aan de zijkant mist. Op zich niet zo raar, maar ik denk dat we toch die schijven maar moeten gaan vervangen. Dat is handig. Oké, nou ik ga nu verder met het demonteren van de aandrijfas. Andere kant heb ik er net vanaf. Dat is ook een klusje. Ja, er zit alleen nog een versnellingskabel, denk ik dat het is, vast. En het is zo'n plastic gemaakt, maar hoe dat dan vast zit, echt geen idee. Het zit hier vast. Ik
zie niet hoe dat nou vast zit. Ga ik even uitzoeken, kom ik op terug. Nou, ik heb het snel gevonden. Ik zag gewoon een pieletje zitten. Ik weet niet of je dat goed kan zien. Er zit hier een pieletje in. Dan kun je gewoon met je schroevendraaier op drukken. En dan komt er aan de andere kant een pijpje uit. Dus ik denk dat ik hem zo loszet. Nou, het is gelukt. Ik ben natuurlijk bang om het stuk te maken. Maar wat het nou eigenlijk is dat je gewoon goed... Ja, je moet een pieletje indrukken en dan moet je goed vanuit de onderkant met iets even kracht kunnen zetten. En dat is best wel lastig. Dus ik heb nu een bijtel gepakt. Die past er maar tussen. Dan kan ik hem een beetje drukken. Dan kan ik het nu precies... Zo. Nou, vandaag ijskoud in Nederland. Het valt hier mee, gelukkig. Ik heb wel even mijn jas aan. En dit is een tool om die drijfstang eruit te drukken. Besteld, een paar tientjes of tientje. Past er niet helemaal netjes op, maar ik denk als we hem gewoon een beetje gelijkmatig vastzetten dat het moet lukken. Ik ga het gewoon proberen. En ik ben benieuwd of we hem eruit kunnen drukken. Jezus, weer. Nou, ik heb hem er al een beetje uit. Het is echt heel veel kracht zetten. Ik had het ook even nagevraagd en dat kan soms echt muurvast zitten. Nou, bij deze Renault Clio zit het echt muurvast. Ik ga het even verder proberen. Volgens mij heb ik hem er bijna uit. Ik hoop dat het goed gaat. Het is echt eigenlijk niet te doen. Even kijken. Nog een paar setjes kunnen geven. Hoppa. Voordraaien. Kijk. Ja. Hij zit op het verste punt. Hoe losdraaien. Ik denk dat hij zo uitkomt. Ja, de kabelboom is los. Je gelooft het niet. Hij staat echt super goed vast in moeilijk bereikbare hoeken. Maar we hebben hem helemaal los. Super fijn. Hij staat echt hier achter het motorblok. Zie je hier zo. Dan staat hij vastgeklemd. Maar dan moet je net eventjes het juiste plekje zien in te drukken. En er zat er zelfs nog eentje onder. Nou, ik kon er net bij met mijn hand.
Deze heb ik met de schroevendraaier los kunnen krijgen. Dat ik met een schroevendraaiertje even indrukte en dat ik hem eruit kon trekken met mijn andere vinger. Nou ja, hier is het zo ver losgehaald dat ik de kabels er net aan tussenuit kon halen. En gisteren is het me gelukt om de aandrijfassen los te halen. Dat viel uiteindelijk wel mee. De schijfrem zat nog behoorlijk vastgeroest. En ja, het was even uitzoeken hoe je dat er netjes uit kon krijgen. Maar uiteindelijk trok ik de andere kant er in ieder geval heel makkelijk uit. Deze kant heb ik met een hamer losgewrikt. Ja, dus ik denk dat we nu alles los hebben. De motorsteunen los kunnen halen. Ik denk dat dit een motorsteun is. Dit is een motorsteun. En het zit nog ergens onder de versnellingsbak, zag ik dat die ook nog vast zat. Dus volgens mij zijn dat de 3 punten die ik los moet halen. En dan... kijk. Hier zit ook nog een punt. Die moet ook nog los. Maar dat is het wel zo'n beetje. Een hoop stekkertjes. Ik kwam nog onverwachts wat stekkers tegen. Maar ik hoop dat ik het straks weer allemaal vast kan maken. Daar ga ik wel van uit.